Zuid-Limburg zit vol leven. In deze rubriek laten we je weten welke fauna en flora je kan tegenkomen als je je ogen open houdt. Zonder dat je het weet is gras misschien wel één van de meest belangrijke planten op aarde. Zo dus ook in Zuid-Limburg. Er bestaan meer dan 10.000 grassoorten en daarom wordt met gras vaak gerefereerd naar de grasfamilie. Onder de grasfamilie vallen ook de graangewassen, zoals maïs, tarwe, rijst, gerst en giers. En die vertegenwoordigen een groot deel van het basisvoedsel voor de mens. En niet alleen voor de mens. Ook wordt gras gebruikt als bodem voor heel veel sporten. Het is haast onmogelijk om je een wereld voor te stellen zonder gras. Gras is oeroud en volgens onderzoeken bestaat de familie al minimaal 55 miljoen jaar. Niet voor niks dat alle vegetatie voor 25% uit gras bestaat. Ook in Parkstad bloeit het van de graslanden. Dus als je deze soort de bewondering wil geven die het verdient, dan is het enkel een kwestie van naar buiten gaan. Ben je de slome wijngaardslak al eens tegengekomen? Deze slak is de grootste van Nederland en wordt ook gekweekt voor consumptie. Je vindt ze dan ook als delicatesse in restaurants. Wijngaardslakken leven op een kalkbodem. Dat hebben ze nodig voor de groei van hun huisje. Ze leven aan de rand van loofbos, maar voelen zich ook thuis in cultuurlandschappen zoals parken, tuinen, wegbermen, graslanden en plantenkwekerijen of wijngaarden. Het zijn planteneters en ze zijn gek op bladeren, groenten, fruit en ook bloemen. 's Nachts verzamelen ze hun voedsel omdat het dan kouder is. Door hun slijmspoor zijn ze in staat hun eigen voedselbron terug te vinden. Heb je foto's gemaakt van je wandeling in de Zuid-Limburgse natuur? Deel ze met ons op onze socials, dan zie je jezelf misschien binnenkort in een van onze afleveringen terug.